De doorwerking bij het systeem betekent dat het systeem hetzelfde blijft. Dus het werkt gewoon door. Wat wij dus de doorwerking noemen aan de ene kant, wat de impact heeft het op de nazaten. Die doorwerking betekent dat het Europese deel van onze wereld gewoon door blijft gaan met beelden, met repressieve vormen van kijken naar anderen en ook met kennisontwikkeling, enzovoort, enzovoort. Dat vind ik dus ook een doorwerking. Maar een van die werkpakketten gaat dus over hoe er kennis geproduceerd wordt over het slavernijverleden. Want het is inderdaad, wij kijken naar de doorwerking heel breed, maar die doorwerking zit ook in het kennislandschap. Ja. Wie mag er kennis produceren? In de instituten. En in de instituten. Dus dat is een van onze targets. En een van onze stakeholders is dus ook ons eigen veld. Dus de wetenschap. Ja. Om te zeggen, oké, hoe gaat dat? En daar zijn er... Ook een reflectie dus. Ook ruimte voor zelfreflectie. Zeker, ja. Maar ook dat systeem, ook om terug te gaan naar dit rapport. Dus mijn onderzoek gaat over de doorwerking in nazaten. Dit gaat over de gezondheidszorg, gaat over de effecten. Vergeet dat mensen niet per se meekijken, maar alleen luisteren. Noem de titel maar even. Okay. Ja, dus deze eindrapportage over de gezondheidseffecten van slavernij. Dat is ook wat het ministerie wilde. Maar ze wilden weten, wat is de doorwerking in het zorgsysteem? En wat is de doorwerking dan voor patiënten of nazaten? En dat zijn 2 verschillende dingen. En voor mensen die het rapport hebben gelezen, de aanbevelingen ligt op het systeem. Ja. Want dat heeft de meeste impact.